B1. Ja. Het is een hele kolonne. We zijn de Benidorm-bastards. Nee, we vissen helemaal. Ze zeggen zelf, hè, we zien de Benidorm bastards. Ja. Ja. Maar het is nu, het is 11:15. Ja. En je ziet al kloor met vis. Ja, we zijn al van 6:30, 7:15 aan vissen. Ja. Dat is de eerste keer voor mij dat ik op een viervelvis. Want hoe vis je normaal dan? Op de roer. En dan om deze tijd had ik er een 60, 70 gehad. Nu heb ik er 5 gevangen. Nee, misschien 12 geleden. Vorentjes? Of, Vorentjes, einde brezen maar dus. Maar dat is op de roer, daar kan ze vissen van alles. Dus het snoek op. Omdat we altijd trek gooien. En dan zie je een sneuk liggen. Hè. En dan is wat even. Van de loetje met vissen. Even een door het vis gedaan. En dan de snoep eruit horen. En op de foto. En weer nog eens ik wou net zeggen, want boter bij de vis zullen we maar zeggen. Dan willen we die foto's ook zien van de snoek, hè? Ja, die heet er. Kom even er langs, Ston. Helm, daar is nog zalig. Daar kom ik dadelijk bij Jog. Hier in de zonnebaars had ik gevangen in een grote. Wow. Nee, dat is net niet. Nee. Kon je het zien, Ben? Of moet hij... Ja, nog een keer graag. Nog een keer de baars, alstublieft. Ja. Kijk. Wow. Oh, wat een kleuren. Ja, maar dat is een plaag, ja. Echt hoor? Ja, want ze adviseren ze niet terug te gooien. Dat is niet slecht. Heb je op ook jonge leeftijd een leesbril nodig? Ik ben 77. Oh, dat mag het. Ja. Dat mag het. Hey, de aanhangers achter de scootmobielen die zijn wel populair hier in Remung. Ja. Het is een uitkomst. Dan zoek je even door naar de snoek, dan ga ik even naar de... Want waar kent je elkaar van? Dat is een buren. Ach, je ziet buren? Ja. Hier in de... We wonen op een camping in het appartement. Op de camping? Op een camp. Oh, op de camp? Op In de een camp. appartement? Appartement, ja. En dan buren zoals in Nevenijn? Ja, Maar wie lang ziet je al buren? Ja, ik woon er nu een jaar of 6, 7 woon ik er nu. En woonde hij er toen al of is hij later erbij? Nee, toen woonde ik er al, ja. Oké. Ja. En had je allebei al die passie voor vissen? Ik vis al toen zo wat. Je wordt zelf nog een Ja, en ik heb een hele kleine tijd... kibbeling. Ja, en ik heb een hele tijd niet kunnen vissen. Ik heb een herseninfarct gehad. Daarom zit ik ook in zo'n scootmobiel. Oké. Ik kan gewoon lopen nu. En ik kan gewoon bewegen nu naar mijn... maar het gaat goed nu. Wanneer heb je dat infarct gehad? Ik heb er 2 in een korte tijd gehad. En de ene keer in de douche. En ja, dan ben ik vroeger gekiepen en ja, dan ben ik naar het ziekenhuis. Dan ben ik die al aangebeld. Dus en zodoende. Want toen ziet je in de douche omgekiept, maar je koos nog wel de telefoon pakken. Nee, ik ben er toegelopen. Oh. Ja, gelukkig, ik heb ze al die keren, ik heb er veel gehad. En ik heb ze alle vele keren heb ik ze aanvullen komen eigenlijk. Ja. Maar ik heb er gewoon voor moeten vechten, voor weer wat ik ben. Dus veel therapie gehad? Ja, heel veel, ja. Ik heb nog... Ja, het is de laatste keer, laat ik zien, ging ik dansen te deur met... weet je wat voor mij gezorgd heeft in het zorghotel? Toen ze tegen ook zeiden van, meneer, je ziet weer goed genoeg om de wijde wereld in te gaan. Ja. Toen heb je een dansje gemaakt. Heb ik een dansje, ik laat ik dat even zien, maar. Met de therapeuten? Met de therapeut, ja. Dat heel even kijken. Maar. Is zo handig, hè? Die senioren van tegenwoordig, die pakken een handy erbij en... Ja, we hebben alles vast liggen.
Heb je de snoek al? Heb je de snoek al gevonden? Ja. Ja, wacht, Ben, hij heeft de snoek. Dan ga ik even terug naar het... Oh, je ziet nou de namen zoeken van de... Ja. Oh, hé, wow, hier staat de ergotherapeuten. Ja, nee, dat is het niet. Nee, dat is geschreven. Oh, dat is weer een andere. Ja. Ja, ik ben zo vrij, ik kijk gewoon Nou, dat mee, maakt niet zo goed om. Wie het ze? Ja, er staat op dan, hier staat dan geschreven. Ik heb wetenschap. Ja. Hier heb ik het. Kijk. Oh, Ben, kijk. Een dansje met de therapeuten om te vieren dat, oh, je neemt ze gewoon mee naar buiten. Ik had gezegd, als ik hier weer loop in de boete kom, dan doe ik dansen met u. Kijk. Ja. Nou, hey. Ja, Potverdikkie. ja. Ja, heel goed metgemaakt. Ja, dat denk ik. Maar nu gaan we weer gewoon bergop. Een herseninfarct is al heel wat, maar vier herseninfarcten. Ja, ik heb er 4 gehad. En alle 4 keer, nee 3 keer op het werk. En 1 keer in de douche. Maar gelukkig kunt je het nog nooit vertellen. Ja, gelukkig wel, ja. Dus, Ja. maar hier staat de meter van de accu in het groen, Ja, maar bij jou dus ook weer. bij mij ook, zeker. Je hebt de accu ook opgeladen. Het begint. Hey, en nou ziet je op weg naar huis, wat is Ja, de, veel genoeg hoes, ja. wat is het plan voor de rest van de dag? De plan, ja, even rusten, lekker douchen. En dan, ja, dan zien we wel wat chips erin voor. Oké. En nou blijven we nog even dat warme weer houden, dat is niet echt vis weer, hè? Nee, eigenlijk niet, nee. Ja, maar het is wel lekker, maar niet voor door de hele dag te zitten. Dan Ja, en bakt ze die vissen die gaan dan toch ook het liefste ergens onder liggen, of niet? Ja, zeker. Maar ik vind het ook wel zat zo. Lekker, Ja? lekker, ja. Ik zit nog eigenlijk in de therapie, hè. Wieso? Je ziet toch gedansend de dingen Ja, opgegaan? nee, dat wordt de tweede keer. Oh, dat wordt het twee. Of de derde keer, zo. Oké. Dus Ja. die therapeuten die het genomen hebt, die kennen niet dansen of zo? Ja. Want jij kent aardig, hè? Ja. Vroeger veel gedanst. Ik heb wel lekker gedanst, ja, lekker. Oké. Ja. Hey, en woont je allebei alleen? Nee, de vrouw en mijn vrouw is nu inmiddels 4 jaar overleden. 60 jaar wordt. Dat is toch ook geen leeftijd om Ja. te gaan? Nee, dat is ook. Ja. Maar ja, het gebeurt. Wat de longkanker en oezeen naar de kop. Ja. Potverdikkie. Ja. En is ze lang krank geweest? Ja, een half jaar is het. Hallo? Een half jaar. Een half jaar, ja. Maar koest ze nog wel toes blijven? Ik heb ze de hele tijd toeschat. En ik heb ze nu nog in de urn hebben ze gestaan en ik heb ze altijd verzorgd nog. Oh. Toen in het ziekenhuis en ene keer in het ziekenhuis. En ja, toen wist ik er ook meer. En dan had ik het heel zwaar. Wie lang wordt je samen? Hoe lang weer samen, maar over de 40 jaar. Ik word net 16 jaar, ja, toen kostte het was. Waar heb je elkaar leren kennen? En in de café, ja. Er wordt ook gedanst toen? Daar werden ook gedanst, ja. Ja. Oké. Ja. En er was een café hier ergens in Remung? In de stad. In de stad? In de stad, ja, Elsa vandoor. Dat vergeet ik nooit. En die café bestaat nog? Die bestaat nog zo. Oké. Die is stil blijven staan voor de jaren wie weer er kwamen. Wie is nou? Precies hetzelfde. Dat moet ook in de krant. Ja. Die is precies hetzelfde blijven staan zoals wie weer ons hebben leren kennen. Door. Kom je er nog wel eens? Ik ben er toen 1 keer nog geweest. Oké. Ja.
Dus Ja. de café, daar komt geen nimmer zoveel? Nee, ik kom nergens meer. Hè. Nou ja, Ja, nog vissen, hè. Noordvissen. Ja. Ik ga nog heel even naar de buurman om het verhaal af te sluiten. Ja. Buurman, wat brengt ook nou de meeste voldoening met vissen? Is dat een snoek? Ja, ze gaan Is het wel. groot of... Nee, ze gaan wel. Ik vang veel voor. En dan vind je wel eens een breesem. Dan moest je die chub net weer gewoon keer. Maar alle vissen doen me echt wel hetzelfde. Maar ik vind het hele dom de ontspanning.